Door de Maasdijk zijn het afgelopen jaar twee buizen geboord, waardoor overtollig regenwater vanuit Maasdijk naar het Nieuwe Water wordt geloosd. Dit is één van de maatregelen die de gemeente en Delfland nemen om de kans op wateroverlast te verkleinen. Nou, vanuit deze polder loopt het water over de stuw door de dijk heen. Het loopt vanzelf over de stuw heen. Die kan je eventueel nog lager laten als er heel veel water valt. En dan gaat het door twee buizen van een meter, loopt het vanzelf onder vrij verval naar de andere kant, naar het boezem. En dan gaat het zo naar het gemaal Westland en dan wordt het op de Nieuwe Waterweg gepompt. Toen was hier een hele grote bouwkuip aanwezig, een groot gat in de grond. En daar stond een enorme gele boormachine in en die heeft die gaten van een meter door de dijk geboord. De buurt was hier erg positief over, want ze hebben het gewoon met eigen ogen vaak gezien dat het fout ging. En we hebben heel veel medewerking gehad van de bewoners.